Kun je wat zeggen over de oorzaak van de brand? Nee, de oorzaak is op dit moment nog niks zo bekend. We zijn ook druk met de brandbestrijding en de oorzaak daar zal later onderzoek naar dienen worden. Het gaat om een agrarisch bedrijf, een manege. Binnen alle besten eruit, of wat zie je er eigenlijk in? Wat zit erin? Ja, dat is een manege inderdaad. Er zit een hinder in. Vanmorgen een kwartier is de brand ontdekt. En toen is vrij snel door de meesten hier op het terrein binnen beesten en hunzelf in veiligheid gebracht. Dus eigenlijk al snel wie duidelijk dat er geen meesten en geen beesten meer in het pand aanwezig zijn. En er wordt al gauw opschaald naar Gruttebroen. Er wordt al gauw opschaald naar Middelbroen, doen naar Gruttebroen. Hoe is de situatie op het stuit? Is het vuur uit? Nou, op het stuit ben je inderdaad druk bezig om het laatste vuur te blussen. De brand had echt uitslaand west. In het begin ontwikkelde de brand zich vrij vlot, maar toch een snelle inzet. En op het moment dat wij genoeg water te plaatsen heen, trots het watertransport, wat we hier een water online hebben, kon de brand vrij snel onder controle gebracht worden. En even over de inzet, hoeveel korpsen moesten er te plak komen? Op dit site ben je 4 korpsen op de plak. Ik ben Ternaat, Anjem, Dokkum. Dokkum is hier met de hoogwerker en Burgum met het watertransport. En ga je nog met de eigenaar praat? Hoe is het met haar? Nee, met de eigenaar ga ik in contact houden, maar ja, je kan je voorstellen, dit is dramatisch. En binnen nog waskogings voor de omjouwing, de flinke reekwolken hier in de omjouwing? Klopt, zeker in het begin, in donkere, zwarte reekwolken. De wind is die gunstig, de reek is oer de weiland heen lutsen. Daarnaast is er bij de brand geen asbest belutsen, dus dat ben gunstige signaal. Achter jou is een grote loods die er van het grootste pad verlen uitshot. Hoe zit het met de rest van het gebouw en de noise de wenden? Ja, klopt. Mede door die gunstige windrichting en door de inzet van de brandwacht hebben we voorkomen kunnen dat de brand oerslijn is naar de tweede loods en echt het wenhuis. Dus dat is mooi mijn naam. En de bewoners kunnen die je nog toesliepen? Ja, het wenhuis is verder net belutst met de brand, dus het wenhuis is gewoon bewenbaar.